Yo beste mensen van mijn YouTube kanaal, vandaag weer mijn tweede filmpje van Minecraft Survival. En dit is een serie die ik probeer elke dag te gaan opnemen. En vandaag ga ik jullie laten zien dat ik ga minen en een farmpje ga aanleggen. Sowieso zoals jullie al kunnen zien, na het filmpje van gisteren heb ik al heel wat nieuwe dingen erbij. Gisteren heb ik nog even wat basisbehoeftes gebouwd. Zoals een oven, een chest. Ik heb ook al gisteren een beginnetje gemaakt aan de mine. Ik ben gisteren even nog de map geweest verkennen. Dat heb ik puur gedaan zodat ik een beetje weet waar alles is. Nu ga ik even de dingen pakken om wat pickaxes te maken. Die pickaxes die heb ik hard nodig. Ik maak er maar meteen twee. Want dan kan ik even vooruit. Nou, dat zijn de eerste twee pickaxes. Ik heb eten bij. Ik ga nu in mijn mine die ik gisteren al heb gemaakt. Er stond ook al een crafting table in. Dat heb ik gisteren gebouwd omdat ik gisteren dus ook al flink wat had gemined. En ik had geen zin om elke keer terug te wandelen. Dus ik had maar stukjes meegenomen. En toen heb ik eigenlijk gewoon met steen stone pickaxes gebouwd. Deze mine die zit vol met kool. Gisteren vond ik al veel kool. Nu vind ik alweer kool. Dat is echt heel handig. Want zonder kool kun je ook helemaal niks. Ja, je kunt kool ook wel van bomen maken. Maar ik heb toch liever de gewone echte kool. Ik had zo'n idee dat de normale kool iets langer werkt dan de houtkool. Nu kun je het zelf ook zien hoeveel kool hier eigenlijk al niet in deze mijn zit. En ik hoop dan eigenlijk ook dat het heel veel goeds met zich meebrengt. Zodat ik daar ook in een goede gang uitkom met betere dingen erin. Zoals iron, misschien gold, misschien zelfs wat diamonds. Dat zou helemaal mooi zijn. En sowieso nu even gewoon lekker omlaag graven. Kijken waar we daar bij uitkomen. Ik weet ook helemaal niet of hier wel of geen lava bronnen in de buurt zijn. Het is echt de eerste keer dat ik omlaag ga graven. Ik doe dat eigenlijk heel vaak. Ik maak gewoon eigenlijk altijd gewoon een steekproef. En met die steekproef ga ik dan gewoon omlaag. En als ik veel tegenkom, dan blijf ik er doorgraven. Kom ik niks tegen, dan ga ik weer gewoon een andere gang maken. Zo simpel is het eigenlijk. Dan ga ik zometeen even die stenen smelten. Zodat ik weer gewoon terug de stenen heb. En niet de hele tijd cobblestone heb. Dan gaan we weer mooi omlaag. En dan gaan we weer gewoon verder met graven.
staat nu de oven aan. Als ik boven kom, hoop ik dat ik al heel wat stone heb. Ik wil eigenlijk die stone namelijk gaan gebruiken voor een huisje. Ik denk dat ik dan ook een combi maak van stone met hout. Maar of ik hoe en wat ik het ga maken, dat weet ik nog niet precies. Maar dat komt helemaal goed. Kool, ja, dat vind ik gewoon eenmaal heel veel. Dus voorlopig kan ik ook wel even blijven stoken met mijn ovens. Dan gaan we weer. En dan hoor ik zombies. Dus kan betekenen dat hier ergens lava, water of wat dan ook in de buurt is. Of dat er gewoon een andere gangenstelsel hier ergens zit. Ik weet het niet. Ik weet wel dat ze waarschijnlijk heel dichtbij zijn. En daar als deze pickaxe op is, heb ik ook onderhand wel genoeg stone, denk ik. En blijf maar zombies horen waar ze vandaan komen. Ik weet het niet hoor, maar ik zie ze niet. Dit mensen waarschijnlijk niet in de gangenstelsel, dus ik blijf gewoon doorgraven. Ik helemaal niet op zoek naar de zombies. Ik ben momenteel gewoon lekker bezig met mijn mine en dat blijf ik ook even doen. Ik zie ze echt niet hoor. Ik ben eigenlijk zeer benieuwd waar ze zitten, maar... Ja, om dan nu naar te gaan zoeken, ik weet niet of het effect heeft. Het is trouwens de eerste keer dat ik hier lava deze texture zie. Ziet er echt vet uit. Ik ben ook blij dat het maar één blokje lava was. En misschien zit er daar achter nog wel meer lava. Ga ik nu niet kijken, dan kijk een andere film bekijkt, daar hebben ze waarschijnlijk wel naar. Maar vandaag is het echt het minen en het farmpje aan gaan leggen. En daar heb ik mijn eerste iron gevonden. Dat is heel mooi, want het is niet maar één blokje iron. Ik zie er nu al 2, 3, 4 tel ik er nu al. En dan ook weer kool eronder. Dus dat zijn weer gewoon dadelijk buckets maken. Eerst heel even al die kool meenemen. Ik denk dat daar ook mijn pickaxe al bijna kapot is. En dan kan ik dan ook weer mooi naar boven. Weer een mooie trap maken naar boven. En alleen die blokjes hier boven nog in de weg, maar ja, die zijn zo weg. En dan gaan we nu naar boven. Dan gaan we ook maar eens meteen even kijken hoeveel stone ik nu al heb. En wat je sowieso net zag, dat doe ik het dus altijd. Maak altijd al mijn gangen weer gewoon netjes dicht. Omdat ik dan eigenlijk maar één trap stelsel heb. Dus ik ga gewoon netjes omlaag met één trap en meer doe ik eigenlijk niet.
En dan dadelijk op een bepaalde diepte ga ik gewoon verder. En wat ik nu sowieso eerst even doe, is mijn pickaxe opmaken. Als die stuk is, dan kunnen we weer verder. Want daar heb ik ook geen pickaxes meer bij. Dus dan ga ik die hele lange weg weer omhoog. Kijk, dat was hij. Ik heb er ook geen meer bij. Weer de hele lange weg naar boven. Dan zie ik ook wel alweer dat het weer donker is. Kijk, dat zijn de eerste 38 stones al. Ik ga gewoon even lekker slapen. Dan is het taak weer zometeen licht. En wat jullie zo net zagen, ik spawn altijd buiten huisje. Waarom dat is, dat weet ik niet. Maar als ik ga slapen en ik stap in bed, dan spawn ik altijd buiten het huisje. Heel apart, maar ja. Weer even netjes alle cobblestone weg. En alles wat ik niet nodig heb. Nu gaan we even hout kappen. Dat doe ik nu ook puur om mijn inventory een beetje op te ruimen. Want dan gaan deze dingen daar ook weer kapot. En dan neemt het ook geen plaats meer aan beslag. Nou, dan gaan we dan. Oh, daar was je al. Even één of meer blokjes omhoog. Ik denk dat is al genoeg, één blokje. En weer omlaag. Ik ga gewoon op zoek naar de volgende boom. Die heb ik dus ook al gevonden. En ik zoek momenteel eigenlijk vooral naar kleine booms en niet naar de grote. Ik heb nu alweer 15 hout. Ik ga toch wel lekker snel met die kleine boompjes. Daar hou ik dus ook echt van. Maar dat heb ik altijd in Minecraft. Ik ben meer van kleine dingen dan van grote. Want als je zo'n grote boom helemaal moet neermappen, ja, dan ben je wel even bezig. En dit, dat is eigenlijk zo gedaan. Je hakt 5 of 6 blokjes weg. En dan is die boom eigenlijk weg. En vallen de bladeren ook automatisch op de grond. En met zo'n grote boom is het altijd een hele werk voordat je boven bent. En dan is het altijd nog maar de vraag of je al het hout weg hebt. Nou, dat is al bijna een stekje stone. Maar ik ga nu toch even iron smelten. Nou, gaan we weer even kijken wat ik nog allemaal kan doen. Kijk, dit is de locatie waar ik zo meteen eigenlijk mijn farmpje wil gaan aanleggen. Lekker dicht bij huis.
Helemaal gesproken zou je dat met een schep doen. Ik doe het niet helemaal met een bijl. En volgende week eigenlijk zelf ook niet, maar... Misschien dat ik zo meteen toch maar even een schep ga maken. Gaat toch wel altijd net iets sneller. Nou ja, dit gaat eigenlijk ook wel makkelijk. Duurt nu heel lang. Ah, maar ja, weet je wat? Ik ga gewoon even een schep bouwen. Dan duurt het nog iets korter. Zijn we wat sneller klaar. Ja, stickies erbij. Stickies met stone. Moet ik even de juiste combi gaan zoeken. Nou, zijn er allemaal geen complete combi's. Ja, daar hebben we hem, de schep. En dan houden we er nog maar eentje erbij. En voorlopig even genoeg. De 4 iron is ook al klaar. Dan gaan we even kijken hoeveel iron we nodig hebben voor een bucket. Ik dacht eigenlijk altijd dat het met 4 kon, maar zeker weten dat doe ik niet. Het kan ook zijn dat je toch alle 9 iron nodig hebt of zo. Of dat je er 8 nodig hebt, ik weet niet precies. Zet gewoon de iron even terug. En dan gaan we verder. Dus als gewoonlijk ben ik vaker de weg kwijt. Ik weet al niet meer precies waar farmpje is. Ik weet wel waar dat hij in de buurt van mijn huisje is, maar waar precies? Ik zou het niet weten. Maar die vind ik zo meteen wel weer. Hij lag eigenlijk best wel dicht achter het huisje. Maar dit is hem al. Ja, ik heb hem. Ik ben nu overal 2 blokken hoog. Dat ziet namelijk niet uit. Nou, een beetje die boom weghakken. Het is wel allemaal extra werk, maar ja, het hoort erbij. Het is Minecraft Survival. Dan moet je alles zelf doen. Ik helemaal vond om dit plas water ga ik het warm bouwen. Hij heeft momenteel ook gewoon niet de buckets nodig. Lekker handig, lekker makkelijk. En dan heeft de iron die ik nodig heb ook niet zo'n haast. En natuurlijk heeft het eigenlijk wel haast als ik daar dieper de mining ga en daarvoor gaat stone diamonds en zo aan gaan. Maar momenteel kan het ook gewoon zonder iron. Even alle dirt wegzetten. Heel veel mensen bewaren de dirt niet. Ik doe het wel altijd. Waarom eigenlijk? Ja, dat weet ik niet. Maar ik heb zoiets van, misschien heb je het ook nog wel nodig. Even houden voor stokjes te maken.
Dan kun je 4 stokjes erbij. En dan kan ik beginnen met farmen. Nou, en terug naar het farmpie. Maar ik ben nog één ding vergeten, dat zijn de zaden. Dus dan ga ik meteen even de zaden meenemen. Zijn er niet heel veel, het zijn er 4. Maar ja, 4 is een begin, hè? Ergens moet je beginnen. En dan gaan we weer. Nu zijn we terug op de locatie. Nou, ik heb maar 4 zaden, ik maak het wel al helemaal klaar. Als ik dadelijk meer zaden heb. Je kan best wel een soort farmpje worden. Mozes, hij is lekker dicht bij huis. Het is niet ver weg. Zo, dan hebben we bijna alles. Dat was het. En dan ga dan. Nu voor de zaadjes. 4 zaadjes. Dan gaan we weer mooi terug. En 's nacht gaan we lekker slapen. Nu wil ik jullie allemaal heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. En ik hoop tot de volgende keer.